jongelui, vandaag gaan we het hebben over armoede. Weet iemand wat dat is? Ja, jij Jippe? Tja, armoede is als ze geen centen hebben om eten of kleren te kopen. Net zoals de arme kindjes in Afrika. Goed zo Jippe, maar armoede komt niet alleen voor in Afrika. Ook in je eigen woonplaats is vaak verborgen armoede. En gelukkig kunnen mensen in ons land naar de voedselbank. Maar soms durven mensen ook niet om hulp te vragen. Oeps, maar hulp dat is toch geen Sjan? Mijn vriendje Pieter hier, die woont alleen met zijn zuster en zijn moeder. En hij kan niet eens naar de zwemles, omdat zijn moeder dat niet kan betalen. Wat is tegen een oplossing? Nou jongelui, 1 op de 10 kinderen in Nederland groeit op in armoede. Op dit moment zijn dat 327.000 kinderen. En men verwacht dat er dit jaar door de bezuinigingen nog 40.000 kinderen bijkomen. Dat is wel heel veel. Is er nog geen aan te doen? Tja, alle gemeenten hebben een minima-regeling. Die minima-regeling geeft ouders met een uitkering of ouders die te weinig verdienen of schulden hebben een gedeeltelijke vergoeding voor de extra kosten voor schoolgaande kinderen zoals jullie. Welke kosten bedoelt ze, meneer Toon? Het gaat bijvoorbeeld om de kosten van ouderbijdrage, kosten voor schoolactiviteiten zoals de schoolreis, de fiets, schoolsportkleding, boekentas, regenkleding of reiskosten. Deze kostenregeling kan eenmaal per jaar bij de gemeente worden aangevraagd. En kan de moeder van Pieter dat ook vragen? Tja, dit geldt voor schoolgaande kinderen van 4 tot 18 jaar die een sport beoefenen of deelnemen aan culturele activiteiten zoals daar zijn de muziek, de toneel of de balletles. Ook zijn er voor de kinderen regelingen voor aanschaf van een computer. Dus als pap of mam het niet kan betalen, dan kan ze toch nog altijd deelnemen aan sport of cultuur. Jazeker, ik zal enkele voorbeelden geven voor welke activiteiten. Zwemabonnementen, maar ook de zwemles van onze Pieter. Lidmaatschap van sportverenigingen, lidmaatschap van de bibliotheek, muziekschoollessen, museumkaart, kosten van de peuterspeelzaal, de lidmaatschap van verenigingen voor amateurkunsten en kosten voor internetabonnementen. Is er ook een regeling voor kinderen die door de middelbare school gaan als die ouders niet veel geld hebben? Jazeker, er is ook een jaarlijkse bijdrage mogelijk voor tieners niet ouder dan 18 jaar. Er is ook een eenmalige bijdrage mogelijk als je van de basisschool naar het voortgezet onderwijs gaat. Meestal gaat dat ook om sportcontributies, zwemmen, cursussen, bioscoop, theater of pretparkbezoek. Cool, meneer Toon. Maar kan ieder vader of moeder zo'n regeling aanvragen? De regelingen zijn voor iedereen die in de bijstand zit of niet veel geld verdient. Maar je ouders mogen natuurlijk niet te veel eigen geld of waardevolle dingen bezitten. De moeder van Pieter heeft niet eens genoeg geld om eten te kopen. Waar moet ze daar nou toe? De moeder van Pieter kan natuurlijk naar het gemeentehuis gaan en praten met iemand die iets weet van de minima-regelingen. Moet ze dan geen betaalbunkers inleveren? Nee, meestal hoeft dat niet. Maar voor kinderen tot 4 jaar dienen de kosten wel aangetoond te worden. Nou Pieter, vertel dat maar allemaal aan die moeder, dan kan ze binnenkort met ons naar de zwemles. Jippie! Aha jongelui, daar gaat de schoolbel alweer. Tot morgen.